I think the bird is there again. Yes. There it is. Reishi en Yvonne. Oh, I see. Goed zo. Kom maar, Lijsie. Goed zo. Braaf, jongen. Oké, dan neemt hij een hapje en dan gaat hij naar achteren. Oh. Oh, nog een keer. Dat is niet. Yveske en Yvonne.
zo. Braaf. Ja. Mooi. Braaf. Goed zo. Braaf. Ja. Goed zo. Ah, wat goed. Probeer het, hoor. Kom maar. Braaf. Goed zo. Goed zo. Braaf je. Nou, wat goed. Braaf. Tje. Goed zo. Braaf je. Goed zo, Yveske. Ja. Goed zo. Braaf. Tje. Braaf. Kom maar. Goed zo. Ja. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed zo. Nou, wat goed vandaag. Hey. Ja. Braaf hoor. Goed zo. Kom maar. Braaf. Braaf. Goed zo. Zo. Hey. Braaf. Ja, roep ze wel, hè. Kom maar. Goed zo. Braaf. Goed zo. Kom maar. Braaf. Ietsje verder. Goed. Goed zo. Oh. Oh. Nou vindt het er heel eng. Oh. Kom. Goed zo. Braaf, hè. Goed zo. Braaf. Tje. Zo. Tje. Goed zo. Super. Hey. Goed zo. Oh, wat goed van mij. Hey, braaf. Kom maar. Tadaa. Goed zo. Doe maar. Tadaa.
op mijn commando naar achter gaan. Goed zo. Braaf. Nee, dat is net braaf. Kom. Goed. Goed. Braaf. Super. Kom maar. Ja, goed zo. Braaf. Nog een stukje. Wat mooi eigenlijk net. Dan moet ik wel terug in. Kom. Hier ga je er helemaal op. Het postvakje. Goed zo. Kom maar. Een stukje. Op. Even wat opzitten. Goed zo. Zo dan. Terug. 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 Zo. Volgende keer weer verder. Heel goed. Silke en Sally. Rechtop. Goed zo. Vera en Sally. Goed zo. Eerste keer dat Vera op Sally riet. Nou, kies maar weer even stappen. En nou gaan we weer rond naar de stap. Trouwens weer dat te licht rijden. En hoog te zitten. 100 keer beter. Echt. Kom maar, Yveske. Ze met eerst aan de moeder liggen. Ik maak gewoon lekker terug. Ja, nee, niet Jos. Als ik het nou indag, dan spuugt ze alles eruit. Ja? Nou, gaat goed. Ja, dat dacht ik al. Kom. Goed zo. Braaf. Haast. Eigenlijk wil ik hem gewoon even de hals erom van. Ja. Was dat wel? Ik doe het voor de kant. Wat dan nu?
Zo. Nou moeten we nog naar Shepherd. Of ik dan voor Piet. Want daar zit dan Piet. Dan maar eens dit. Hallo? Piet. En nou nog een beetje. Check je Sally iets minder doen. Met deze bij. Oh, daar roep je het. Zo eerst. Is je op wisseling? Niet zo. Zo, het zo. En ja. Zo'n bos hier op je net, hoor. Silke. En bellen. Wat probeer jij maar? Ik weet niet. Tje. Oh, dat snappen ze natuurlijk nog net. Is dat gewoon niet, hè? Nee. Oké. Kom maar. Wel is wel een keer in best. Zo. Goed zo. Bravo. Goed zo. Bravo. Kom maar. Goed zo. Oh, lekker. Kom maar. Goed zo. Haha. Goed zo. Kom maar. Ja. Goed zo. Ah. Goed zo. Kom maar, kinderen. Oh, zo strompelt maar. Kom, ik vond het eng. Hey, goed zo. Braaf. Hey, goed zo. Nou, wat goed van
vandaag. Hey. Goed zo. Oh, Ellen. Ah. Goed zo. Goed zo. Hey. Ja. Goed zo, Bella. Goed zo. Hey. Ja. Tada. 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 Super. Hey. Goed zo. Dat is best wel. Zie je dat op best? Kom. Kom. Ja. Goed zo. Braaf. Zo. Goed. Braaf. Goed zo. Braaf, hè? Nou, ik ga terug. Goed zo. Kom maar terug. Nou, clear. Goed zo. Niks. Zo. Mooi. Nee. Oh. Plomke. Kan niet voelen. Kom maar. Ja, maar dit is eng. Dit is echt. Goed zo. Kijk eens. Nou, een brakje in haar. Lekker, hè? Goed zo. Braaf, hey. Dat is goed van mij. Braaf. Kom maar. Goed zo. Braaf. Ja. Goed zo. Hey. Braaf. Goed zo. Dit ik dat verwacht. Dit ging snel. Goed zo. Hey, dit is goed. Cool. Zo. Braaf, hè. Goed zo. Nou. Weer. Hey, goed zo. Dit is leuk. Nou, kom maar terug. Kom maar terug. Goed zo. Braaf. Kom maar terug. Dat heeft ik wel eens dat dat heel moeilijk is. Kom maar. Ik vind het makkelijkste zo nou wijze gewoon omdraaien, maar ik wil net dat ze dat leren. Kom nou. Hey. Goed zo. Oh, hier is ben echt gek. Hier is dat samen hoor. Goed zo. Hey, kom op, kijk. Joekefut. Goed zo. Braaf. Goed zo. Nou. Nou. Zonder ik al wel op. Kom, dat is klaar.
Oh, eerste keer op de shovel. Silke is klaar, nou is Vera. Rijsie, Yveske, Belle en Blomke. Kom, this way. Hey Yveske. Belle en Blomke. Oh, Rijsie. Dat is een boos. Rijntje. En Woukje en Sally. Kom. There's extra grass for you in the pasture. Juk. Kom. Over there in the back is more grass, but they don't know yet. They will know later. Okay. He don't mind at all. The power on the wire.